heeft gezegd, schrijf ik wel graag maatschappijkritische teksten, maar die van vandaag zijn absoluut niet. De eerste gaat zelfs gewoon over mezelf. Ik ga er gewoon mee beginnen. Ik ben de volgende Marokkaanse die haar kans waagt op het worden van advocaat. En als ik niet eens zo ver zal geraken, dan kan ik tenminste tot op het einde zeggen, ik studeer rechten. En daar doe ik het voor. Ik doe het voor mijn status en imago die daarmee gepaard gaat. Of nog, ik studeer rechten om mijn ouders tevreden te houden. Ik heb geen andere redenen. Althans, volgens de meeste meningen rond mij. En volgens de meeste meningen rond mij ben ik niet islamitisch bezig. Alsof het al vast staat welke richting ik uitga. Alsof het al vast staat dat ik mij leugens eigen maak. Ik heb het over bekrompen zusters en broeders die met copy-paste statements klaarstaan. Mij beoordelen nog voor ik ook maar iets heb gedaan die mijn droom via mijn geloof proberen af te breken omdat ze advocaat van de duivel duidelijk te letterlijk nemen. Red uzelf, laat mij zijn. Volgens de meeste meningen rond mij is het een kwestie van tijd voor ik wegval. Want zo van die mensen die pas geloven dat ik mijn droom waarmaak als ik achter een canvas sta en mezelf Picasso baan. Ik heb het over mijn blanke zusters en broeders met een redderscomplex. Luister, ik heb in aulas met gemiddeld 200 man de les. 90% zijn blanke zonen van zakenmannen en dochters advocaten. Klaargestoomd om bloed te pakken en het grootste te maken. Om in papa's voetsporen te treden en de zaak over te nemen. Maar het is mijn vader die mijn keuze voor mij heeft gemaakt. En ik ben degene die status achterna gaat. Red hem en laat mij zijn. En dit is voor de universiteiten. Want de universiteiten met hun diversiteitsbeleid zijn zelf niet veel beter. Daar zijn ze nog steeds bezig met instroom, doorstroom, uitstroom van allochtone studenten om die kansarmen te helpen. Maar voorlopig komen we nergens, want met deze projecten blijven we in hokjes denken. Ik ben niet allochton, niet autochton. Ik studeer gewoon instroom, doorstroom. Laat mij in godsnaam met ruststroom, tegenstroom. Ik hoef uw cijfers niet te veranderen. Laat mij zijn. Maar tegelijkertijd hoop ik vurig dat ik niet aan de verkeerde kant van de grafieken beland. De ironie is groot. Ik laat mezelf bepalen door statistieken waar ik niet eens in geloof. Dus deze is ook voor mezelf. Laat mij zijn. Kijk, ik ben niet de ijverigste der studenten. Dus soms gaat het wat moeilijker. Ja, vaak gaat het wat moeilijker. En ik heb een honger voor de media, journalistiek, net zoals een passie voor de kunst van poëzie. Maar op basis hiervan wordt mijn studiekeuze in vraag gesteld, mijn motivatie gezien als nep. Dus als ik het goed begrijp, word ik afgestraft omdat ik mindere dagen en meerdere interesses heb. Laat mij zijn. Ik ben Anissa. Een realistische idealiste. Ik ben rechte studenten met een tekort aan discipline. Ik ben amateurjournaliste, klaar om iets te vertellen. Ik ben beginnende dichteres die verbaal grenzen wil verleggen. En vind ik andere passies en interesses, dan voeg ik ze zo toe aan de lijst. Want ik ben in geen geval bereid mezelf te beperken. Laat mij zijn. Een 22-jarige met grootste dromen en ambities zo mogelijk nog groter. En nee, ik heb geen idee of er ooit iets van zal komen. Maar jij ook niet. Dus laat me in mijn waarde. Want ik ben waardevol in al mijn namen. Sekou, die wil zeggen dat jij toch de eerste ronde verloren, maar we krijgen een herkensingsronde.